Hoi, welkom bij een nieuwe Dede Moestuin. Mijn naam is Dede. In deze video wil ik samen met jullie mais gaan zaaien. Ik wil jullie een update geven over hoe het hier gaat met de plantjes die we gezaaid hebben. En april is een maand waarin de moestuin ineens met een sneltreinvaart gaat. Dus ik ga jullie ook alvast meegeven wat ik deze week op mijn moestuin ga zaaien. Ik weet niet of ik tijd heb om te filmen op de moestuin, maar dan hebben jullie in ieder geval die informatie. De mais. Daar ga ik mee beginnen. Ik heb vorig jaar mais laten drogen aan de planten. Deze kolven waren al aardig aangevreten door vogels. We hebben daar een netje omheen getrokken en ze aan de planten laten drogen. En voor wie mij vorig jaar gevolgd heeft, ik had natuurlijk vorig jaar problemen met de veenmol. Dat is ook de reden waarom ik mais dit jaar voorzaai. Andere jaren zaai ik eigenlijk nooit mais voor. Zaai ik gewoon direct ter plekke. Mais kun je zaaien bij een bodemtemperatuur van 8 tot 10 graden ongeveer. Dus die kan je eigenlijk al vrij vroeg zaaien. Ik doe meestal half mei, hou ik zelf aan om mais te zaaien. En dan doe ik dat gewoon in de volle grond op rijtjes zaaien. Maar vorig jaar hadden we die veenmol. En iedere keer als de plantjes opkwamen, dan at de veenmol weer dat wortelgestel weg. Nou, dus er zijn heel wat maiszaden vorig jaar de grond ingegaan. Daarom heb ik hier nu ook 2 verschillende maiskolven. Want ik weet niet meer welke soort wat is. Uiteindelijk hebben we bij het tuincentrum om de hoek hebben we nog een zakje maiszaden gekocht. Wat een ander ras was dan wat ik normaal kweek. Ik kweek normaal de Golden Bantam. Zakje van Vrekenzaden. Voor de zekerheid ga ik dus ook nog gekochte zaden zaaien. Want ik heb nog nooit zaden gezaaid uit eigen mais. Ik weet dat een van de soorten is een F1 hybride ras. En ja, de productiviteit daarvan verschilt gewoon. Het is niet een stabiel ras. Van deze weet ik zeker dat die wel stabiel is. We gaan even kijken hoe de maiskolven er van binnen uitzien. Hoe de zaden eruit zien. En wat ik deze week heb geleerd over maiszaden. Want dit is dus het eerste jaar dat ik mijn eigen mais heb bewaard. En ik zag dat de zaden wat anders zijn per kolf. En daarom denk ik ook dat ik daarmee 2 verschillende rassen heb. En ik las dus op Diana's mooie moestuin dat hoe gekreukter de zaden zijn, des te zoeter de mais uiteindelijk is. Omdat het zetmeel, even kijken hoor, er zit minder zetmeel in. En dat betekent automatisch meer suiker. En ik heb dus deze zaden. En die zijn behoorlijk gekreukt. Ik weet niet of je het goed kan zien op de camera. Maar ik heb ook deze. En die zijn behoorlijk plat. Dus ja, ik ben heel benieuwd of het klopt. Of deze inderdaad zoeter is dan deze. Want wij houden wel van lekkere zoete mais. Ik ga jullie laten zien hoe de kolven er van binnen uitzien. Dan ga ik mijn potjes bijvullen. En dan gaan we vervolgens zaaien hier in deze bakjes. Die staan al klaar om lekker aan de slag te gaan. Ik ga die kolven even openmaken. Deze hebben ook gewoon de hele winter in mijn trapkast gelegen. En als je dit jaar zelf mais kweekt. Dit is het woord maishaar of maisbaard genoemd. Gooi dit alsjeblieft niet weg. Je kunt het drogen in een voedseldroger in de oven of gewoon aan de lucht laten drogen. En je kunt hier een geweldige thee van maken en je kunt er ook verschillende tincturen van maken. En het is voornamelijk goed bij blaasproblemen. Die wij in dit huishouden, kunnen wij dit heel goed gebruiken. Dat is alles wat ik daarover zeg. Voor ons is het waardevol. Dus gooi dat niet weg. En misschien dat je het zo beter kunt zien. Dit zijn die zaden die een stuk gekreukter zijn dan deze zaden. Deze zijn veel gladder dan deze. Dus ik denk dat dit 2 verschillende rassen zijn. Maar dat weet ik dus niet zeker. En voor de zekerheid, omdat ik er zeker van wil zijn dat we mais hebben, doe ik ook nog deze zaaien. Maar ik zou het wel leuk vinden als dit gewoon lukt. Want dan kan ik dit jaar weer mijn eigen zaden bewaren. En dan hoef ik eigenlijk nooit meer maiszaden te kopen. En ze komen er vrij makkelijk uit. En kijk, als je één zo'n kolf hebt,
kan je heel veel zaden uithalen. Dat zakje wat ik hier naast me heb liggen, dat kostte 1,95. Op zich ook niet echt duur. En daar zitten 35 zaden in. Maar ja, hier kan je een paar jaar mais van kweken. Zou je ieder jaar 1 kolf moeten bewaren, kan je een paar jaar vooruit. Ik heb in het verleden wel veel gedaan aan zaadteelt. Dus echt planten in bloei laten gaan om je eigen zaden te bewaren. Inmiddels heb ik zo'n overschot aan zaden dat ik het eigenlijk de afgelopen 2 jaar helemaal niet meer heb gedaan. En ik denk dat ik dit jaar wel weer meer ga doen met zaadteelt. Echt zaden bewaren van mijn eigen planten. Ik ben een beetje zaden aan het uitzoeken, aan het opruimen, zakjes aan het leegmaken. Dat is een beetje het doel van dit jaar. En dan hopelijk aan het eind van het jaar gewoon mijn eigen zaden van de tuin weer te kunnen oogsten. Deze ziet er niet zo lekker uit. Nou, die hele kleine zaadjes, dat geloof ik wel. Er zijn toch aardig wat zaden uit één zo'n kolf. Ik had ook nog 2 kleine kolfjes, die heb ik gisteren gedaan, dus die zitten hier inmiddels ook bij. Dan doe ik deze nog even voor mezelf. Dan hebben we deze aan. En dat vond ik wel grappig om te zien. Ik ben dan altijd nieuwsgierig. Kunnen jullie deze zaden goed zien? Deze zaden verschillen best wel van deze zaden. Ik weet niet of het goed te zien is op camera hoor. Maar deze en de gekochte zaden, die lijken heel erg op elkaar. Vond ik wel grappig. En ik denk eigenlijk dat de zaden uit deze kolf en deze, dat het gewoon wel precies dezelfde zijn. Omdat die is een ras wat ik eigenlijk ieder jaar kweek. We hebben tussendoor wel eens andere zaden gehad, maar wij vinden deze gewoon heel erg lekker. Dus ja, don't change a winning team, toch? Goed, ik maak dit even af. Dan gaan we zaaien. Het is wel een rommelig klusje. Zoals meestal voor de moestuin. Goed, dit zaaien. Ik heb mijn potjes al gevuld met potgrond. Voor wie mij volgt, die denkt, ja, dat weten we nu wel. Voor wie nieuw is, ik gebruik eigenlijk altijd potgrond om voor te zaaien. En maïszaden zijn niet zo moeilijk te zijn niet zoveel eisend. Ik ga de zaden met het puntje naar beneden. En ik doe er 2 per potje. En ik doe er 2 per potje voor het geval de 1 niet opkomt. Dan heb ik geen leeg potje in ieder geval. En ik zal jullie zo iets dichterbij halen, want ik druk ze nog een stukje de grond in. En ik doe per soort 6 potjes. Daar heb ik plek voor. We gaan dit jaar mais samen met de pompoenen kweken. Dan haal ik jullie nog even iets dichterbij, zodat je het voor de anderen van dichtbij kunt zien. Dat is de volgende. Dan hebben we de laatste.
Deze zaden zijn ook een stuk donkerder. Ik ben wel benieuwd naar wat de uitkomst is. Het enige wat ik nu nog moet doen is water geven en ze labelen. Dus ze krijgen nog een beetje water. En het laatste wat ze dan nodig hebben is een label. Goed, hoe zullen we ze noemen? Kwik, kwek en kwak. Ik ben begonnen met de zaden die we hebben gekocht. Dus die kunnen we gewoon golden bantam. Dat doe ik even per rijtje. En als de camera uitstaat, dan doe ik in ieder potje nog even een labeltje, want anders gaat het finaal mis. Label al je potjes. Dan hebben we, wat ik denk, wat hetzelfde is. Dus die label ik wat was dit? Bantam. Met een Z van zelfgezaaid. Zelfgeoogst. Het is allemaal zelfgezaaid. Bantam Z. En de andere noemen we gewoon mais. Waarom niet? Mais. Met een Z erachter van zelfgeoogst. Ik ga deze verder niet meer op een warmtemat zetten. Ik ga ze hierboven zetten. Het zonlicht komt van die kant. En op zich is de kamer, het zonnetje staat hier de hele middag op. Dus die kamer warmt gewoon heel erg snel op. Dus ik laat ze hier staan en dan is het afwachten. Tot ze opkomen. Over opkomen gesproken. Loofah baby. Ik word hier zo gelukkig van. Dit is een van de eerste plantjes die opkwam. En ik had wel meerdere potjes gezaaid. En van hetgeen wat ik gezaaid had, waren 2 plantjes opgekomen. Ik had hier last van rouwvliegjes. Het is inmiddels redelijk onder controle, maar 1 plantje heeft dat niet overleefd. Dus dit was de enige die ik over had. En in de potjes gebeurde verder niks. Dus een week of 3 later heb ik nog een behoorlijke hoeveelheid aan loofah's bijgezaaid. En daarvan zijn er meerdere opgekomen, want daar hebben we deze kanjers. Dat zijn er 2 in een potje. Deze. En deze. Ze moeten even overgezet worden naar een groter potje. En toen kwam ik vanochtend in deze kamer en ik dacht van ja, over de eerste ronde die ik gezaaid had, kan ik eigenlijk niet een hele goede update geven, want daar had ik eigenlijk alleen dit plantje van over. En de potjes waar ik de eerste ronde in gezaaid had, die had ik al een beetje aan de kant gezet van nou, dat gaat waarschijnlijk niks meer worden. En toen keek ik vanochtend. Deze. Dus dit is heel grappig, want ja, deze plantjes die zijn 3 weken later gezaaid dan deze. Dus dit is een nakomertje. Dus ik heb alle loofah plantjes heb ik hier nog even op mijn propagator gezet, wat ik nog aan potjes had. Misschien komen er nog meer op. Op zich heb ik nu genoeg planten voor mijn eigen moestuin. Maar ja, mochten er nog andere mensen interesse hebben, is het altijd leuk om weg te geven. Dus ik geef die zaden nog even de kans om te ontkiemen. En zo zie je dus dat het bij loofah's heel lang kan duren voordat ze opkomen. Ik weet niet precies waar dat aan ligt, maar ja. Deze was snel en deze was traag. Hieronder heb ik allemaal paprika plantjes staan. En ik heb volgens mij dit jaar niet gefilmd dat ik paprika's zaai. Ik ben bezig met een serie voor YouTube die waarschijnlijk pas eind van het jaar of misschien zelfs pas volgend jaar online komt. Het is nogal een proces. Dus daar zijn deze voor gebruikt. En ik heb een paprika mix gezaaid. Dat zei ik volgens mij al. Nee, ik
voor de tweede keer, derde keer. En die plantjes die zien er inmiddels ook hartstikke goed uit. Het verschilt ook een beetje. Hier hebben we ook een paar nakomertjes die gewoon wat later op zijn gekomen en kleiner zijn gebleven. Nou, op zich zo'n mooie tray helemaal vol met paprika plantjes. Dat gaat zeker wel voor oog zorgen dit jaar. Er gaan paprika planten mijn voortuin in en er gaan paprika planten naar onze moestuin. En ik had dus de California Wonder, die had ik samen met die mix gezaaid. Dat is ook een paprika soort, een grote paprika. En er gebeurde maar niets. En er gebeurde maar niets. En er gebeurde maar niets. En het waren best wel oude zaden. Dus ik dacht, weet je wat, neem 2 potjes. Gooi er wat zaden in. Er gebeurt nu heel veel. Heel veel paprika plantjes. En ik moet ze even omdraaien, want ze zijn helemaal naar het licht aan het groeien. Nou, ze zijn die kant naar het licht aan het groeien. Dus ze moeten even omgedraaid worden. En dan gaan ze weer mooi rechtop staan. Dus ja, dit gebeurt een beetje als je dan te ongeduldig bent. En dan heb je ineens heel veel plantjes. Nou ja, goed, het is april. Het is nu, wat is het, 4 april vandaag. Dus ze zijn best wel klein. Het is best wel laat natuurlijk. Deze zijn best wel laat gezaaid. Deze was ik redelijk op tijd, maar die heb ik best wel laat voorgezaaid. Dus we gaan kijken wat die voor ons gaan doen. Dit was een van die bakjes waar ik dus ook nog loefa's in voor had gezaaid. Dat ik dacht, nou steek maar gewoon in iedere cel een zaadje. Hier is er 1 in opgekomen, maar ja, wie weet komen er nog meer op. Ik laat het gewoon nog even staan. Wat opkomt, komt op. Gaan we even kijken onder mijn groeilampen, want daar staan ook aardig wat mooie plantjes. De ananaskers die ik in een eerdere video heb gezaaid, die is nog niet opgekomen. De tomatillos zijn wel opgekomen en die heb ik iets te lang op mijn propagator laten staan. Dus die zijn behoorlijk lang en dun. Die ga ik gewoon simpelweg dieper in een potje zitten. Tomatillo heeft een beetje dezelfde eigenschap als de tomaat, dat ze op de stam ook wortels maken. Dus die kan je prima dieper in een potje zetten. Komt het helemaal goed. De tomaten het is nu vrijdag, die ik vorige week vrijdag heb gezaaid, het grootste gedeelte daarvan is inmiddels opgekomen. Ik heb me in de winkel laten verleiden. De aanbieding was te goed. Voor komkommerplantjes, het waren meerdere zaden in een potje, meerdere plantjes die opkwamen, een stuk of 6 geloof ik. Een aantal zag ik al van, die waren al geel aan het worden, dus ik dacht, nou die gaan het niet redden. Nou, 3 komkommerplanten hield ik er uiteindelijk aan over voor 1,95. Dus die zijn best wel vroeg al, want die heb ik denk ik half maart gekocht. Ik heb hier nog wat paprika plantjes die verspeend moeten worden. Dit is de Purple Beauty. Ik val een beetje buiten beeld. Purple Beauty, die moeten nog verspeend worden. En ik heb de jalapenos. En daar heb ik er maar 2 van, want ik had nog maar 3 zaden. Ik heb nog de Madame Jeannette plantjes. En de mini aubergine. En ja, deze moet ik dus ook allemaal gaan verspenen. Dus dat ga ik ook vandaag doen. Maar niet in deze video. Ik zei het eerder al, april is een maand waarop de moestuin echt tot leven begint te komen. Er liggen hier om mij heen enorm veel zaden die ik komende week wil gaan zaaien. Ik weet niet zeker of ik tijd heb om op de moestuin ook alles te filmen en te editen en te uploaden. Dus ik neem met jullie even hierin door wat ik deze week wil gaan zaaien. Zodat je een idee hebt wat je zelf ook op je moestuin kunt gaan zaaien. En heb ik tijd om te filmen op de tuin, dan ga ik dat zeker doen. Maar de klussenlijst is op het moment zo lang. We zijn nieuwe bogen aan het plaatsen. We zijn bakken aan het repareren. De regentonnen moeten gekoppeld worden. We hebben gewoon... En ik wil dit alles zaaien. En ik wil mijn aardappelen eindelijk de grond in hebben. Want die liggen hier nog steeds op het rek. Dus die mogen nu ook wel een keertje naar buiten. Ik heb verschillende slaasoorten. Ik heb een Batavia sla. Die kun je zaaien vanaf maart tot en met juni. Is een krokante zomersla, ideaal. Ik heb een ijsbergsla. IJsbergsla vind ik vrij lastig om te kweken. Op het moment dat het droog blijft, hebben we altijd mooie kroppen. Maar we hebben ook in het verleden al vaak zat gehad dat we ijsbergsla zaaien. En dat we bijna goede kroppen hebben om te oogsten. Dat er dan een enorme regenbui komt. Dat de kroppen of rot zijn of helemaal vol zitten met slakken. Maar goed, we proberen het dit jaar weer. Mocht je tips voor me hebben hoe we een echte kropsla goed kunnen kweken, let me know. Want dit is wel iets wat ik gewoon echt graag succesvol zou willen kweken op mijn tuin. Omdat ik daar niet zo succesvol in ben, heb ik mijn favoriete snijsla. En dit is Australische gele snijsla, pluksla. Je kunt de buitenste bladeren
plukken. Je kunt ze ook afknippen tot net boven de kern en het plantje groeit daarna gewoon weer uit. En dan kan je echt wel weken tot misschien wel maanden zelfs ervan oogsten. Ik weet niet wat de langste periode is dat wij ervan hebben geoogst, maar best wel lang. Ik ga dit jaar ook weer wortelpeterselie zaaien. Die heb ik 2 jaar geleden voor het eerst gezaaid en dat beviel me heel erg goed. Vond ik erg lekker. Niet iets wat ik heel veel gebruik, maar op zich goed te doen. Daarnaast kan je deze maand allerlei soorten kruiden zaaien. Ik heb vorig jaar een video opgenomen over basilicum zaaien. 5 verschillende soorten. En ik heb het jaar daarvoor een video opgenomen over basilicum stekken. Dus is basilicum iets waar je interesse in hebt? Check die dan even. Basilicum is onder andere weer iets wat ik dit jaar ga zaaien. Dus al die soortjes liggen weer klaar. Dat zijn diezelfde soorten als vorig jaar. Ik ga dit jaar bonenkruid zaaien. Er gaat een vliesje van de mais door de lucht. Mijn bureau ligt nog vol. Ik ga dit jaar bonenkruid zaaien, want het is een blijvende plant. Maar ergens in onze vette kleigrond is die ooit verloren gegaan. Dus die ga ik opnieuw zaaien. En verder ga ik eigenlijk deze maand alle koolsoorten opnieuw zaaien. En kool is iets wat niet echt warmte nodig heeft. Ik heb nog, behalve wat hier staat, heb ik verder vrij weinig nog gezaaid. Dus ik heb de Savoyekool, de groene kool. Ik heb de standaard, de rode kool. Ik heb dit jaar heel leuk een mini, moet ik niet mijn vinger erop houden, een mini type bloemkool, ook van Vrekenzaden. Zaaien vanaf maart tot en met juni. Dus nou, dat kan ook prima in april. Het geeft kleine bloemkooltjes, dus het leek me leuk voor bij Chase in zijn tuintje. Ik ben niet zo'n bloemkool-eter, Rob en Chase wel. Dus kleine bloemkooltjes zijn misschien voor ons leuk. Dan heb ik ook nog een paarse bloemkool. Ook zaaien vanaf maart tot en met juni. Ik heb de bladbroccoli. Deze heb ik al heel lang niet meer gezaaid. Ik weet eigenlijk niet waarom, maar hij is gewoon ergens tussen mijn zaden kwijtgeraakt. En in mijn hoofd is er nooit iets gebeurd van, hé, die was lekker. En hiervan oogst je het blad. Dus je krijgt geen broccoli, maar je oogst het blad. En dat heeft een beetje een broccoli smaak. Broccoli ga ik ook nog zaaien, maar die ligt hier nu niet klaar. Ik heb nog de witte spitskool die ik ga zaaien. Even kijken hoor. Ja, maart tot en met april buiten. Vanaf april, mei buiten zaaien. Dus al deze dingen, ik ga ze wel voorzaaien in potjes. En dat is puur om mijn plantjes een voorsprong te geven. Zoals ik net al zei, we hebben natuurlijk last van die veenmol. En hoe groter het wortelgestel onder mijn planten is, des te meer kans ik heb dat mijn planten het overleven. En ik heb nog de 9-star perennial die ik dit jaar opnieuw ga proberen. En die vond ik heel erg leuk, maar er gaat geen lampje aan. Waarom? De dingen die ik net heb genoemd, die ga ik eigenlijk allemaal wel voorzaaien om daadwerkelijk die voorsprong te hebben. Ik ga morgen ook een aantal dingen in de volle grond zaaien. Ik weet niet of ik het al had gezegd. Ik ga in ieder geval mijn aardappels uitpoten. Ja, want die liggen hier maar in dat rek, dat zei je net ook al. Ja. Wat ik nog morgen in de volle grond wil gaan zaaien, dat zijn nog een ronde radijsjes. Ik heb al 2 rondes radijsjes gedaan, dus wij kunnen dadelijk achter elkaar radijs oogsten als het goed is. Ik ga pastinaak zaaien, kan vanaf begin april tot en met mei. Ik ga worteltjes zaaien, kan tot en met juni, volgens de verpakking. Ik ga rucola zaaien vanaf maart tot september, dus die kan je heel lang zaaien op je moestuin. Ik ga mijn favoriete snijbiet zaaien en dat is de regenboogsnijbiet. Als je geen moestuin hebt en gewoon alleen maar een groente in je tuin wil hebben die sierwaarde heeft. De regenboogsnijbiet heeft een enorme hoge sierwaarde. Echt een mooie plant om in je tuin te hebben. Vanaf half maart tot half augustus. Dus die kan nu. Dan heb ik de gouden bietjes. Deze kwam ik tegen bij de Lidl en toen dacht ik, hé, gouden bietjes, die wilde ik bestellen, maar dat was ik vergeten. Dus die heb ik meegenomen bij de Lidl. Vanaf april. En dan heb ik nog een restje rode bieten om hiermee samen te zaaien. En dat gaan we gewoon zaaien als mix door elkaar heen. Dit is echt een restje zaden wat ik nog had liggen. Dus ik dacht, gooi je gewoon bij elkaar. En dus dat is wat ik... Dus dit is wat ik morgen wil gaan zaaien op onze moestuin. Is aardig wat. Dit is dus ook wat je allemaal begin april kunt zaaien. Ik ben ongetwijfeld heel veel dingen vergeten. Er zal ongetwijfeld nog veel meer zijn wat je kunt zaaien. Maar dit is om je een beetje een idee te geven wat je nu al kunt doen
om je moestuin gewoon een leuke start te geven. Ik ga mijn zaden inpakken. Ik ga mijn aardappels inpakken. En dan ga ik morgen lekker de hele dag moestuinieren. Dit was het voor deze video. Vond je deze video leuk? Geef me dan even een duimpje omhoog. Vergeet niet om te abonneren op mijn kanaal. Heel belangrijk voor mij. En dan wens ik je voor nu een hele mooie en een hele fijne dag. En tot de volgende video. Doei doei.